De belangstellenden komen uit het hele land. Dus waar komen jullie vandaan? Deventer? Ja, Deventer. Hè. We zijn getrouwd, dus we komen allebei uit Deventer. Ja. Waarom naar de Caravana-beurs? Nou, we zijn al jarenlang vakantiegangers met caravan en vouwwagen. En toch hadden we oog voor een nieuwe caravan. Maar we hebben nog een goede, maar we weten nooit welke kant of het op gaat. En dat vinden jullie beiden leuk? Ja, wij kamperen altijd. Al 40 jaar. Hoewel de beurs in het Ljouwt zit, binnen er net volle Friese ondernemers aanwezig. Het zal misschien een handje vol wezen, maar de meesten komen toch wat verder voorbij. En de grote bedrijven zitten echt wat zuidelijker. Dus op die manier dan rent dat zo. Smeert het je met praten op? Het is gewoon een goede beurs voor u. En daarom komen we eigenlijk elke keer. Het levert genoeg op. En het maakt wel ooit ging je er net in. Wat deze editie bijzonder maakt is een hele nieuwe indeling. Campers Caravan staan dit jaar voor het eerst samen. Die hebben altijd gescheiden gestaan. Maar ook weer een aantal leuke primeurs, waaronder de nieuwe Lume Caravan. Die is van Nederlandse bodem, dus dat maakt hem extra speciaal. De beurs wordt nog rond de mei 9 weken.